Goeie. Over een paar weken zijn er verkiezings voor provinciale steden. En in zo'n periode spel ik altijd alle kranten en andere media aan mij de laatste zijde. En dat omdat alle politici alleen maar dwaande binnen met die verkiezings. Dus mij, hoe ben je Jim en mijn sympathie? En in hier hij hoor ik weer oren stampen, waarvan ze denken dat het u aanspreken zal. En dat ze daarnaast weer al jaren compromissen doen sluiten moeten en dat ze dus net door wat ze zeggen, dat kan haar net niet eens een volle schillen. Dus als je nou zorgen dat het CDA in hier weer een volkspartij worden is, die het allerbeste maar elk dorp en elk mens voor had, kan je dat sympathiek vinden. Maar hier is misschien eerst ik haar eigen uitgangspunten voor uw baas. Hè? Eerst Jen en dan Leeuwen. En ik ben net zo oeral dat de politieke lieu mij reden of blauwe truien u mij foldertjes beziekje om te praten. Dwaasige doch. Al is het dan weer mooi dat er nog zo'n enthousiaste lieu in de politiek binnen. Ik zou het net kennen. Maar bij het lezen van elke politieke letter kwam ik een berichtje in over het versom van stedenleden. Er zijn namelijk hier en der stedenleden die het helemaal nooit op de geerkomsten komen. Uit zijn dat er een dinertje bij zit. En dan ben ik wel eens stedenleden lang ziek. En ertussenin zitten de oren gevallen. Ik wil eens net naar een jeetje op dat er een mooie voetbalwedstrijd op televisie is. Dat ik dan lezen moet dat Friesland het woen had, die ben het minst vaak aanwezig. Het is zeker leuk bij Brok. Drinse stedenleden, die is het vaakst ouw. Wat mij met zulke cijfers. Wat in je net komt en je vreeg hem waarom net, dan zei hij dat hij corona had en net dat zijn vrouw zei, doe bloes maar eens een keer thuis. Aan de andere kant is het goed dat de lui die het vorige keer stemd had op Forum van Democratie, nou weten dat die lui nooit op een keerkomst te komen. Dus dan stem je er misschien net meer op. Maar ja, dan blijkt dat de forumleden in Friesland, dat die krek altijd al wil komen. Hoe maken we dat nou weer aan?